Kintaki angabagi. A Kintaki dei kataki direct here. Dat water is toch essentieel? Bagi di dea so baka anga Kintaki. Economy boko. It's nonsense. Ja, angadisi we baliodi tapu na di de woko voor 24 februari 2021. Fai gwangayu angami go boom. Udefu kishu sevi want monde nog mi beta gitaki. Meneer bavi zo lekker en mi body. Maar intussen mi mtaki taki go boom. Want sama leli mi altijd taki te inek bavi zo shiny body. A bon fi dingi piki so wata, ana piki so sevi. Bon fu wata ko taki en zo. Zodat hij reinig je skin toe dan. Afvalstoffen, ik kom het daardoor uit die skin. Want dan ga je meer moeten plassen. Hè. Je snap je dus. Alla de zo doe advies de mi volg op. Mi go lompiki zo. Sweat ya skin. Alla de dat jij niet ook toe. En mim. Taki. De zand de woko. Mi nyam piki zo apodosi ook toe. Dat na. Piki zo kakiti. Want apodosi. Itangai. Easy. Dus zo'n beetje. De zand de. Awa fingi mi be manke even. Weet je. En dan lukt me voor bevinden fingi mo. Dus dat is maar. Desondanks, mi kisi mi zevi. Maar hopelijk alasan go you boom. Ja, die de ook geval taki 24 februari. En look wat de ube potita programma voor tekatoli aba 25 februari. Ja, die de wat taki even. Wat taki ook toe aba. Wat beetje klacht die niet, maar natuurlijk. Mi denki na wang van overheid, maar ook toe want taki in het algemeen taki. Sama die abi verantwoordelijkheid, ja, sama die abi wan bepaalde zeg maar ja personeel ondo yo. In safa je go omanga desma, in safa je communiceer anga desma, desma no me deda de no sasai pasa en sanye go sanye kom. Weet je dat weki wan velig gevoel. Isabi, want u kies wan klacht, nou wan klacht, u kies ja, piki zo kutu, voor want u sama een bepaalde commissariaat, weet je, en wani besteed piki zo aandacht daaraan. Natuurlijk, hoe saptaki, ome sanje libi, je kan zeggen het gaat om een stukje politiek, die EP. Anderzijds, kan ook toe takiresma e luku asani, ook toe qua fawo kwego, weet je, en de mes noegen. Maar, hoe dan ook, aladesande moet tegen in zekere mate serieus. Je begrijpt? Dus, wat ik had al idee, Uzabitaki, bijvoorbeeld, u begrijpt wat nu dikito duurzame ontwikkeling inheemse kies, dat na ministerie voor regionale ontwikkeling en sport, ja, wie begrijpt ook door de maar installeer als stichtingsbestuur voor FOB, ja, een belangrijke stichting, jappe. Tenminste, FO als stichting kies a drive dan aan vertegenwoordig, aan moet doen een belangrijke rol in je ontwikkeling voor het binnenland. En dan zomaar rijden voor fondsontwikkeling binnenland. Daarom ik wani lukude sania zo ook toe. Het is mooi die je twee benoem besturen zetten, maar die dingen moeten niet daarbij blijven. Omdat de zijn niet in het leven, de roep in het leven voor de doen een stukje wogen en we moeten gebruik maken van die dingen. Voor zo'n taki. Inderdaad, de ontwikkeling van binnenland. Ik blijf erbij, ik blijf het zeggen. Dat je een visie voor een vicepresident. Er zijn onder andere deze instituten, deze stichtingen. Die moeten zo goed dat je een ontwikkeling, een visie van vicepresident. Go aan in vervulling. Ja,
dan zijn het belangrijke zaken per me vindt dat je ontdekt de PCD. Ja? Dus zo lukken APCD. Natuurlijk hoe je president kondigt aan per 1 maart koersbeheersingsmaatregelen kon voor beheersakoers. Want ik geval sabi bijna dat die na alla die issue zeker eigenlijk niet alleen maar ook te overal in de media. U begrijpt? Dan beheersing van koers, beheersing voor de prijzen en die de winkie naar heet hangijzer. En natuurlijk, hij stemt ook goed hoe dat de regering bezig en de regering onderneemt belangrijke stappen voor zorgen dat er stabilisatie komt op een front. En dat ook toerisme heb je ademruimte voor Mali Bibika. En dan zijn voor weet ik about verbetering van economie, maar dat zijn je modi. En dan zijn voor weet ik about verbetering van economie en dan iemand van die draai iemand zie strategie van weet ik. Easy. Dus die dingen stemmen ons goed, maar natuurlijk moeten we zien van deze handen ook allemaal naar praktijk. Ja? En tolli voor bazo baka ook toe heet hang ijzer, want voor de hot issue kataki na ini kintaki. Bazo kaart aan de verlengen baka en hoe be waarschuw ja, hoe be taki wat aantal staan. En ik hoop dat een verlengen zal de maigi een correctie komt, omdat het niet gebeurt zomaar. Kijk, wanneer je iets gaat doen, moet je goed uitstippelen. En wanneer we goed hebben uitgestippeld wat gedaan moet worden, dan moeten we ook monitoren. Wat is mijn werk? Wat is mijn tijd? Omdat we kiezen de KAGI aan zo. En de KAGI nog de zomaar. Dus daarom die reorganisatie bij sociale zaken, de reorganisatie bij basiskantoren, dat moet komen. En dan was die we eis in samenleving. Dat je, als niet moet komen en de zan moet zeker boom. En dat je geval breedte, wat de ding je belang die je tof voor CBB baka. Tenminste horen we goede geluiden van CBB nu. En dat de peesje socialisaki pesma is doen en denk je dat je jabia kanto. De soort organisatie, de soort manager, ik poki, de moet vinden voor je sociale zaak ook toe. Maar die en denk je dat je nee, sama ik op begi voor vinden wat socialisaki kaita. De soort sama de eigenlijk meer taki donder de op. Maar look me no dena onderwerp het maar mi boel heb ik fire kaba omdat me vind dat a samenleving, a gemeenschap no mag teke chocho voor de zande. Te jai ni wa konde ye wo kwa nya konde ye libya nya konde you na piki fa konde ya bia la leti nya konde ya so. Dai no me teke chocho. En zeker jo sabi dat de regering ja de voorstander voor takis manome teke chocho dat we actie serieuze aandacht gide pisitolia zo. Maar we kunnen onderwerp dit. Nou hoe de 18 minuten na 1 uur kinderen gaan bagen de live tapa 99.7. Ja, dat jij niet groot Paramaribo aan de randdistricten. Natuurlijk hoe de volgen ook toe tapa net internationaal. De maar damskwazo, de maar je zijn de bericht gimme. De man abergi passie ook toe. De man fancy zijn minon veel gete zo lang ook toe. De man volgen. Isabi. Dus alla de man we bali wa mooi studio. De man via Cayenne. Mino sape de man betaki min bar den baka. Me veel gete jong. Maar ja, natuurlijk we kiezen verschillende berichten. Ik kom natuurlijk via TV UD 8.5 en min bali alla de sma wa mooi studio. Die zei aliku en ver binnenland. Ja, aliku China Western van Konde. Ala de we bali wan mooi studio die de man mina pura. Ja, de man Snezi Konde. Ja, de man die Tambiki. Ala de man we bali wan mooi studio die. Alleen me kiezen wan kagi inderdaad natuurlijk hoe deponeert dat die naar leiding voor STVS of de technische mensen. Dat die de man al binnen no be kiezen ja, kanaal 8. Ja, dus dat je en de man ewo kona pistori de ook toe. En natuurlijk de sama in die foto ja zo kage tang. Midenki latour para pasi kaikong zeker want toe sama a nieuwer ook toe. Ja bi de zijstraten ja voor para pasi. Hoe pasensi natuurlijk me begrijpt dat je pasensi de
Bijna je want taki bagili kabanga so taki sensene we paciëntie. Maar not in hij doen. Hij ja zo zie je me begrijp af hoeveel idee. Sayevi, mi zevi en jezelf de omgeving met ami. Mi temi komoto ja de mi no man taki me go luku associé want mi zevi na ikishen. Azevi fukade ne me fukatu. Maar me ke uteati dat zavi probleem de los op een fase. Je begrijpt? Dus me ke oli piki so rekening aan dati. Maar ja, hoe dit op 8.5, hoe dit op 99.7. En natuurlijk, hoe dit aan zo voor taki de tolengai. Ook toe ik heb bericht mee op 878847. 878847. Dat na een nummer die ik heb kon voor kan gidetori zou moeten. En natuurlijk een vaccinatiecampagne eigenlijk die ik start officieel. En omesma be ataki aan zodat ik bagili meke de man. Ja, regering meke de man. Ewa, fosi teke a pin. Maar als je minister volgt zo zo'n tijd, dan maak ik a pin toch. Ja, dan maak ik a pin. Maar nu, usabi social media. En tegen social media. Dan je acties heeft dat je maar dat zou wani precies. Ube wani regering maar moet ik pin. De man teke no we venet dat je pin no sutu na afasi. Dat is ook het probleem. Dus me taki de man taki de wani naki wandagu yo venet tiki. Maar wat ik ba pisitoli de toe. Maar belangrijk a minister a stand zijn give a pin. Ja, vaccinatie. En natuurlijk voor nu is het de frontlinie mensen, dus maar die ook in je gezondheidssector, dus maar de voor pin en dan komen andere mensen aan bod. En natuurlijk, een uitdaging de, zeker als je van binnenland, of de uitdaging, want hoe snap dat je aan vaccinatie, abi bepaalde voorziening die treft voor man chayeng voor man bewaring boom zekere mate voor kodi mu pochaini isabi en natuurlijk een uitdaging de koelfaciliteiten al zodanig nodig binnenland, begrijp je? En die moet transportering dan je moet vinden dat maar gebruiking of prikding zodat binnen a ting sang voorzie eigenlijk ikatakia poli iman gebruiken voor studie samen. Dus aan een uitdaging, hoe zou dat je binnenland de wijd verspreid en je moet vinden dat maar komen bij elkaar dat even kijken dat je 10 doses go. Ja, mino sabi om mensen maar ikapua anyone. Dan iman gebruiken binnen a ting en volgens mij te de ma pua en ja komen af 6 uur langa binnen 6 uur de mamo prik was een man geen kaba. Maar het is een uitdaging. Meer go vanuit dat je de mantekela de sania mee aan je vaccinatieplan. Hoe ze dat gaan doen, zeker van het binnenland. Ja. Want ja, bieden verre gebieden. En wanneer je ermee gaat, dan zou je dat gelijk moeten doen. Binnen als ik zie hoe bijvoorbeeld maar zo goed dat je prik deze maar die moet prik. Ja, want bakada tidak bumo ya maar prik sama a vaccinatie no jij niet ko. Ja. Inoman prik sama imo dano boom. Dus alare san de aini a planning faremau doing faremau setting natuurlijk voorlichten moet kon. En daarover hadden we al hier gesproken. Natuurlijk, de mataki no no frontlinie, maar hij kon opgang. Dat de man giresma a voorlichting boem. De man tagang adesma. Ik geval weet dat a uitdaging. Voor zorgen dat je bijvoorbeeld idoor die tabiki aan vaccinatie. Maar ik kies zoveel mogelijk samen voor preka vaccinatie. En binnen een tijdsbestek de want a cool faciliteit kan de na bien de voor holding na fasie famude. Isi. Dus a historie de Moluku. En natuurlijk nu want ik zo over als ik een huis na Johnny, je begrijpt money probleem, DC probleem meke als ik een huis de san die mo godo normaal zette godo weet je. Dus wangi aandacht mi de
Ube abi tenminste als redactie tap planning voor belang aan meester Seeman als het goed is. Na mana verantwoordelijke AP voor je is een probleem en natuurlijk me denk ja wan case die mluku. Want als je kan staan pude en amde ik ja toli van internaat. De bemiddelen musuku de monim suku voor zorgutaki sam kona als je kan huis. Na choni dat akon want dat die o jepi in zekere mate zeker de sama eigen gebied. Dan ben ik ook begin na toli. Je ja aanloop voor me begin. Na a model voor Roberto Carlos toch. De man die sabi Roberto Carlos. Ja maar de beos kopu een vrije trap. Tjana mai lon komoto. Maar ja maar skopen toe. Hij saptaki ai na raak. Ai dus dan 25 februari, zeker de afgelopen 10 jaren, ube sabien ik een nationale vrije dag. Maar regering teken een besluit daarover voor 25 februari ik een nationale vrije dag. Omdat de venetaki sang a 25 februari ya chai dan ano chai boom ja konde te de meka balans op volgens ding. Ik regering dit ik ja besluit en hoe sap daki na vorige regime onder leiding van Massa Bouterse en hoe sap daki wan zekere link de aan een persoon de ook toe. Gomitja 25 februari sani, die eigenlijk de maikaing ade voor een revolutie. Maar achter jij kijken anders tegenaan en de man po ade voor chawa februari ik een nationale vrije dag. Dus tama na een normaal woko day, na een normaal day gewoon. Alhoewel de sama die abiding refo-beweging of ondersteunen gedachten, ik denk dat je toch de man even naar kransen, de man go leg of ze de man doe. De man de vrij daartoe. Maar apisi ik een nationale vrije dag ik fabe de afgelopen 10 jaar dat nou de geval mo. Er regering teken een besluit daarover en de man publicering dus dan. Usabi dati bakataki dat no de geval mo in deze taki chawa februari de eke nationale vrije dag. Dan bericht mitabu 8788547. En natuurlijk eventueel die kabel tapa 48587. Ja. Ayatolifu SFOB dat in een stichting die de onder het ministerie voor regionale ontwikkeling en sport. Naar mijn mening een belangrijke stichting. Maar de teni pasa dat we zien eigenlijk die kataki bijna je weinig voor FOB. Maar de jaren daarvoor hoe dat die FOB ontwikkelen een aantal sani. Suku donatie gi een aantal projecten in het binnenland. Maar ook toe de projecten fika na fu passi ya tawan kem takembu ya tawan die fika na fu passi. Ik weet niet of er een algehele reorganisatie moet komen bij FOB. Minogo verdiep me al zodanig een structuur vade de nono vade woko de afgelopen ting. Misap dat je money probleem sowieso beka de wansani. Izambi. Maar mi denk dat je een stichting die zeker beleid advisie van vicepresident die abi. Nou, een stichting die moet koester. En jou volg aan nieuws, jou jesa minister gi aan aba stichting ya dan. Mina voor twijfel. En ja sentagi. Wanta winta muwaya FOB. No, bika a bestuur zitten. En natuurlijk a bestuur moet go
luku samen aan leiding van minister Gracia Emmanuel Guian. Dat je de luku fini voor woko en voor soluku dat je dit soluku ja ontwikkeling van binnenland. En dat de moet trekken hard aan de fondsen. Because de fondsen, de bijna soms je want dat je de fondsen de voor het oprapen. Maar wat doen wij als Suriname? Zou wij doen? We woken go met de sande. Of we fikeren zijn gewoon. Want ik heb van dat je fondsontwikkeling binnenland daar. Dan moeten we keihard. Om de tapu agon tapu en luku de mogelijkheden. Want er zijn inderdaad heel veel van de maikaien. Fondsen die zeker even naar die tribale gemeenschappen, tribale volkeren. Die maar een die fondsen beschikbaar. Maar ik is aan konen, hoe doe je dat? Van je ook aan de politieke wilde daar ook toe. Voor solugu dat je ondersteunen en gina fondsen ke van mugi. En zo luku de sande zo stellen de vragen dan tagi zeker ik van tagi temi volg aan nieuws dan mina voor twijfel aan zeker vanuit een minister voor regionale ontwikkeling en sport vanuit een denkie van vicepresident dan mi is die fondsontwikkeling binnenland ik een belangrijke schakel aan ook toe aan ontwikkeling en aan visie sanema wan bereik aan binnenland. De politieke ondersteuning moet gaan aan fonds, ja zo, aan stichting en zo ook toe. Voor initieer de sani. Voor go zoeken de fondsen die de sani. A passie moet oppo gide man, a politiek passie moet oppo. Anate de man kon aan de sani, kon aan de idee, want dat de man ook de man creatief. De man ook tanga. Dus je Frankie Koffie, awa jong man, dat is dat die energie de, awa jong man die de. Na leiding voor tenminste, ik ben voorzitter van stichtingsbestuur. En die man controleert en ondersteunt ook toe aan leiding voor een stichting voor woken, voor zoeken de fondsen. Because aan die lijf voor doen binnenland. Maar van we doen sani, sa de sani die we doen. Because boy, sa je doe, mi kisi wat dossier. En de sandem denk dat ik wat de je moet kwade sande en taki en de eerlijk en taki over de sande. Mi kisi wat dossier permissie money voor bijvoorbeeld dorpsgemeenschappen zouden maar FNF voor Kanyabusi en zo. De besteden die de mij gide san die de maar natuurlijk kan je zeggen van taki bagili kan de nom taki so na sade sama voor kafien. Je begrijpt? Maar ik vind dat je morgen een probleem en de einde de konne die moet los op. Maar dat je ziet, die bepaalde zijn die de man echt gebruikt aan money dat je acties even echt serieus. Nou, voor dat die de man echt gebruikt aan money. Misschien een aantal dossiers. A bos mi no bos de dossier maar misschien een aantal dossiers toch. Maar daarom maak ik me breed aan denken voor minister Gracia. Die dat je inderdaad moet ondersteunen de dorpsgemeenschappen. Om ondersteuning. En om te gaan inderdaad. En om de eerlijk tegenover ding. Afasifa uwani woko. Bijvoorbeeld. Mi heb minister taki bagili. Abe taki of de lezen die interviewing. Taki bagili. Zij de meke de sama mupai. Om je dat doen zo bijna ik had voor gwawa vergadering dan mo beetje ook teke dat bawa kuto zo aan money deto maar de mij pai egwa kuto om en dusu je sipu uit dat dorpskas terwijl de man na abi wan bula pesi de mij pai egwa kuto como te agwa na aliba gewoon of gwa foto of mino sabi so sama igo holy vergadering awang ta konde. En mijn poe met money uit dat dorpsgemeenschap. Terwijl een vrouwenorganisatie kan de abi ondersteunen van Oru. Kan deze man verder naar je machine voor man. Naar je want to pangi eseli.
Of kan wan crash be kabouw, gide sama je gwa oko, voor de mai poti de picking. Bij wijze van praten. Maar man, te ilu kwala de sandi de mai gebruiken moniki. En dan no wan kiezen die me moet money kom baka of ikataki taki hey disi de wat duurzame sani die 10-20 jaar die uka go mo fa yang asania. Wat de sande betreft mi denk taki umsido elak da utaki over de sande. Eke busi konde umsido elak da utaki over de sande. Ontwikkeling na isevje teken ter hand. Because voor de money die we je lolo aini dorpsgemeenschappen sani. De vrouwen kan nemen doen want to aantal sani. Bijvoorbeeld je de man ekutu kan de wan bus no de. Voorbeeld. Voor een bepaalde konde de sama me ko lanti poti lanti bus. Zij de meke wan ma investeer aini wan bus uit dat dorpsgemeenschap. Dat je investeert in die poti wan man je rijden bus. En dan attack deze man, je maakt gebruik van bus moet rijden gratis. Nee, de moet pay maar kan even. Een normaal bus bio kost 100 golu. Dat is maar je pay 50 golu. Bika bus moet layoli, a bus moet onderhouden. U moet pay een man je rijden bus. Weet je? En if u was aan deze, ay gwanya dorps kasbaka. Dat u attack je dat u duurzaam zijn die verdien money ook toe. Dat is aan die me pakje ze even doen. Mek je een speeltuin uit dat dorpskas, giden jong kuwa van dorp no. Maar men dorp missie na so vergaderen de gwang amoni. Mino dat je nog gwa vergadering. Of hoe sta mi boom. Maar mek je keuze, mek je doe duurzaam sani ook toe no. Dus daarom ben ik met dat fondsontwikkeling binnenland is belangrijk, maar mi breedja aanstellen van bestuur en temi aliki, temi lazy over afasi van voorzitter taki, afasi van minister taki, dat mi na twijfel taki wa nieuw in tamu wayape. Dat mi is een belangrijk pilaar voor realiseer a visie voor a vice-president voor a regering. Voor zorgen dat je binnenland inderdaad ontwikkelen naar niveau voor de taal-districten. Dat zijn deze poten binnen een structuur die we moeten versterken. En we geven politieke ondersteuning ook toe. De man om de gewoon omdat de man denkt van zijn ontwikkeling binnenland hoe kan je dat zodat kabada jape. Nee. De man moet kiezen ondersteuning voor doen. De man siffonsen en de man kiezen stukken. Sani moet tekenen voor de man ondersteuning voor de man go zoeken fonds. Als hij nog met duur langer. Daarom ik miatje wel yang bureaucratie lanti mino kori. Kinta yang bagili. Hallo. Imagi de live ye. Anga sama metaki. Ai danga Jong. Jong. Ai ben la mana wa voorstel gewoon hè. Ai chargo. Furus ma abi sukrusiki ma def ma bus nyang ala a kookterij. Isap olanga me suka kookterij me sani aegron alesi. Nou, een voorstel naar de sma futafse dat je voor de kan praten dat de poten nou een punt dat de sma kan baaien. Maar nou een inkomsten tot op. Dus na mi denk om zelfs volledig bij wat bellen. Ik denk aan een voorstel dat je nou een inkomsten tot op. Dat wil ik van gember de smees aan gember. Maar de sma sana egro alesi. Want a egro alesi het is aan Amerika en fok de sma op toch. Dat is bij wat je café zeer bagili. Vind je de sma juno. Ja, nee, weet ik dat mee. Helemaal. Okay, thank you. Okay, ja, maar je hebt een insteek en natuurlijk weet ik, je hebt ontwikkeling van binnenland, dus aan de tap en PSC, Isabi. Maar natuurlijk nu kom daarop terug, want het belangrijk, hoe je zo nu en dan zeker van de Kaiwan voor de afdeling voor RODCV, hoor je bezig gaan heen, alleen maar natuurlijk als dat nog echt uit de verf en daarover heb ik het dat. Om kiezen wan winter natuurlijk, sanje seka, sanje orden. Maar deze niet moet kiezen duidelijke push. Daarom make ik me taken namo de mugoluku binnen a regeren ja zo taki. Zou doen. Want usi a beleid voor LVV door de jaren heen. Taki, LVV natuurlijk is verantwoordelijk voor het hele land. Taki aba landbouw aan de zande. Maar we hebben die stiefmoederlijke behandeling gezien de afgelopen jaren. En dat keur ik af. En wanneer er een afdeling
voor luku agrarische en landbouw zijn die daarna ministerie voor regionale ontwikkeling. Dan vind ik dat wettelijk eigenlijk de man maken dat die duidelijk. Is het zo dat het ministerie voor regionale ontwikkeling, met name het directoraat die ik go aan de pisitolide, Holling echt bezig aan het landbouw gebeuren in je binnenland? Dan moet het zo zijn. Maar een soort steekspelletjes doen via het ministerie voor LVV, dat keur ik niet goed. Wat doe je met Kagito? Want fondsen en de maïsani projecten, maar naar LVV moet bepalen, naar LVV ook kisha money, en nou met money de man wani, jo sluis het door. Dat is gewoon onnodige bureaucratie. Laten we wettelijk vaststellen dat even een afdeling die ja ero, de wettelijk en ja konde ja zo, dat je naar de mai holy den jij go aba achterland na gebied de na directoraat de. Natuurlijk kunnen die mannen praten over ja, deskundigheid no de na directoraat. Dat zet die deskundigheid ook daar. Want we hebben gezien dat dat systeem van LVV, het werkt niet. Mino sabiere. Annonces met taki man, he woko. Ala yucho we taki landbouw san, da bijna we wan kisha bibi taki na Saramaka, Wanika, Nikeri, en dan dat de landbouw. Dat klopt niet. Omdat de districten zeker naar binnenland, maar ik kies een stiefmoederlijke behandeling. En dan vind ik dat dit wettelijk goed geregeld moet worden. Even na, Vareka Sani, Minosa Vareka afdeling voor Ero. Maar even daarna de mij hoorde bezig aan achterland, dan laat dat zo wettelijk duidelijk zijn. En dat de man moet zoeken van ze, dan moet het niet namo via LVV. Want dan nu, namo via LVV en bijna, dat de man voor LVV even de CFI biggie. Nasa de man wani de keur goed. Nasa de man wani godo, dan gaat die stiefmoederlijke behandeling door. En dat keur ik af. Mine vind ik correct. Als we serieus zijn met die ontwikkeling van het land, als we serieus zijn met die ontwikkeling van het binnenland, dan moeten we serieuze dingen doen. Ja, mooi en waar die deskundigheid zit bij LVV, maar die deskundigheid kan ook naar DOAB, duurzame ontwikkeling agrarische. Mino saba afdeling, maar wat afdeling daar er ook daarbij. Dan moet ik deskundigheid de uittekenen maar niet dienst. Maar als we zo doorgaan, geloof me, dat jij de mouw jij net de mabisande, en dan geloof me precies dat hij ook toe de ma gebruik aan LVV, en dat ik naar de man dat hij houden bezig gaan binnenland, maar niks, dat doet niks. Want ja man doet niks toe. Tegen wat de man, alloy me lo de man bakay ke pikiningen ook toe. Dat hebben we al die jaren gehad, Mino Koli. Dat hebben we al die jaren gehad. En dat moet veranderen. Ik hoop dat de regering begrijpt dat. En dat is maar goed toe. En te desan niet dit, te desan de beschikbaar ook toe. Maak je bestaan, maak je content goed voor de gemeenschappen. Hoe van man bel komt van Jinja Tolia? Jinja is veel gevraagd. Maar zij tanga voor venia afzetmarkt en voor stimuleer desma voor dozen op grote schaal. Zij maken het moeilijk. Maken me precies, zij maken het moeilijk. We kunnen dat doen toch? Look maar wie naar ze Jinja de mij panjanda. Zij maken het moeilijk. Maken het hoe kan hem actie minister Gracia, zij maken het moeilijk. Hoe moet stimuleer desma doasani? Mama no kai teke machine na mouse dai go tot wa mango opojeng. Dit moet content goede voor de gemeenschappen. En als ministerie, als overheid, dan je moet go zo goed akiesu qua afzetmarkt en stimuleer ook toe. Als sector dat desma go desma doen aan landbouw, want die potentie is er. Maar ondersteuning aan kaka fugi desma dat je manke toch. Even machine kai kom op buitenland te guasara makanga la de tapesi mekia gwanda tu. U toto de go opogi desma u leli desma nyun fasi more efficient fasi because abita kina umesa ma jo piki bulu fulaya botola ya wagi ugo dikia go fu panja dija. Maar if new methode de kwanga de methode de als overheid als landi dai go dai leli desma boko wa gam pisi opogi den. Chai machine go giden na plug dem pluga doti. En
is moeilijk. Er is een nieuwe manier. Meer begrijp. Maar denk je dat je dit serieus voor binnen een sector, dat ze wel open zijn. Voor de nieuwe vast, voor Luca ondersteunen. Maar je moet die mensen begeleiden en ondersteunen daarin. Kinta kan bagri, hallo, jij. Nee, maar de live no je. Maar gesprek omdat je maar hoor lang toch. Dat feit bezig. Nee, me de bezig. If I live toli ogi, da live maar if na toli fu mianga I wanda in bel bakadi you. Okay, laat bakadi you. Bakadi you zolang adi you passa da mi stop jada I kabel me. Okay, da moro bu ya wat. Ai, no aseti. Ah bon. Okay, maar ja, want taki san onder 4 ogen no na alanti toli wetaki une go onder 4 ogen verlopen. Ai, ik begrijp me. Dan belangrijk voor luku de pistolide. En daarom me kon maar dat FOB toli. Nou, een belangrijke poot ja. Voor zoeken de fondsen en voor positioneer en luku de sani die de gemeenschappen abi van houden. Daarom me breed die natuurlijk van de man aan invulling voor stichting. Dat is goed. Dat die vertegenwoordigers voor de inheemse, de vertegenwoordigers voor de Maron gemeenschappen. Dat is goed. Het ministerie voor Financiën, het ministerie voor openbare werken, NH, weet je. Dus allemaal op de hoogte en ook toe als support aan deskundigheid mee kon ook toe. Je begrijpt? Ja, a stichting wani initieer wan sanda. Laat de deskundigheid de moet if you nou waterkrachtcentrale de man wani suku fonds gidan. Ala de san dem kon kannen. Hoe je luku aan je deskundigheid. De watertuigbouwkunde maar ala des man de. Dan a insteek voor ala den zamude. Wat dat betreft zijn we blij, zijn we content. Aan a fasie van de man zitten a bestuur moede. Want dat de man a deskundigheid a visie a si. Isabi, voor luku ala de bistolide. Maar we moeten die politieke ondersteuning geven. Doen push de man, give de man, dat de man jappe de man, go zoeken ook toe de donoren tjijkon. En lanti moet ondersteunen de man daarin en erken de man ook toe en jou ook die de kinta kan bagri. Hallo. Cooltjes, die de live do it. Yeah, no bala. Atake de atake apeta, de fo agon to mi go en tapping, matamala mi opiki. Mi opiki tama, luko no bagri, mo entake wan sangona te fu mongo. Ibe belu am brother wande to Patrick. Poko alias poko mande amayo ka ayangola mana brother ade. Ama ipoti fi bala. Da mongo apena abiti fi data. Sai de mekera kere na ideng kita ke ko wo kwa ko se ka wansani jama ya bikama na bumbuti fi ama ipo. Da ifi pai moni ko moto tena foto amongo na ko poti fi a foto. Anya ten yude ya. Ta? Dan vind ik dat de studenten die daarmee zeker zijn dat mekera kere ondersteunen maar aan de politiek zijn jude. Maar toen wij doen ambusani mutapanga man. Isabe me sama jigo positive na man de. Ama sabia wo ko bumbu wo ko maido. Ma ifa mana bi okta mu ye pia man. Ano politiek zijn dat mianga ma zefe ta kimianga ma ila fol. Isabe ta te do ambusan da utekia ma bitu uta fete preta ki de tekia ma se ko ampirka ma ipu. Te itifio nya mongo do te kaneja pe faita man. Bikama ngosmaseri jesefi tembo kwa na isabisa abu na ugine ende wani dai jape faita mate tifinya mi te dai logo basa ya wabo bikatifinya chatifi biginya mi kaba ade tifi apuimpueng ishi bagire to wansani wantaki isha problema nya kondenia a oli presta o de sabisa bita do 15 SR de meke de manta yota do 15 kolo de non ko dungu wine e for oli presta wata pu ifa mi meke mi taki ivo Look mbeta ka sandika regering nai stuwprijs even totoprijs voor do 15 SRD. De mangi a reden zei de meke a prijs is schommel. Hij kon door a wereldmarktprijs omdat de man losa prijs oppo en de vaar de voor Marika. No mi Oli punt. Tidena 24 februari. Precies. Yang fe takrimanga takiao. No, ja oli audo 15 SRD yang ko takie no wa beden keso ataki jo takia bagili we bu price gwa tapo so o me do me ne bet mo wan bikano atin ko de mai wan teke kaba
Dat voor de sama udu bagiri. Prego nya konde ni about tabi we pu about tata. No poti de maya bako nya pritanya denga taki fudi na about jamia utaki. De mamu kengi system taki de mango man mamu kengi modalate oli pres gota pona asa nya gota pu. Uno manteke apina ya bala. Upule banyu wa de dio poti. Bagiri e fusta sanyo ye deke e fusta no me kenga ko panga na bakari na ni bala. Sano correct man. Mi no ma de einsa ngai taki correct. Luko ofu dacha prijs opo a prijs opo tu, maar a rede sa ye na nasan die taki de nee. Dat die ngai kolo. De ma ken tegi wasan ye. De manta na model me tegi den kabasa de mudu. Ta dalak de mana watanga faya jo je ma bia moni fa no udu ne na san sai pasa bagiri no jombo gi de mano me kene ko pa ne da o chai kolo panga mino pikanga ite mino pikanga yute wasan no correct ne da o chai kolo panga mino koli due ma loko te de mi tegi ka bada yo ye itakia na tuta da yo ye no sai de wagira oli no Awali tok bagili, de mangoli for sangi de wenki de presa ugata puno bagili. Bala no deke e forta sai pasa e man. Tede mi afuta igi onda sara sani bagili. Adi bauta bu nembe koligi ta kia mamuko moto banda ma potiguase. Da tementa kida minta kitok bagili, ma ando ke e forta sai pasa pa tu la kim taki. Ma le ne koligeri nei ma da jana sai pasa. Okay, abu no spa, ko fika to processo. Ti jana 30 februari. Yo ye baka. Okay. Abon do it. Ah, yes. Ja, dus als we met taki een lazy kaba. Taki atoliva oli. Inderdaad, olieprijs is schommel. Missie de man epos nieuw lading kon aan ministerie meke bekend gelet op na inkoopprijs. Sa de man baya olie. Dan de man baya modi in dus as koif yang een aantal centen. I begreep. Maar dat die aan next te maken taki a regering e toto prijs guatapu omdat de wani money. Nee, dat klopt niet. Anat dati wan taki IMF sende de man fu oppo prijs nee de mai oppo prijs. Nee, dat klopt niet. Adati wan me probeer fu corrigeer doe het en abdati me probeer fu informeer you eke gemeenschap. Oli prijs oppo nee dat ja toe. Luko so net met taki president kondig aan taki de ma e kon anga maatregelen fu beheersa koers. I begrijp. Want dat koers ja bete utaki laatst nog meer taki wan zekere mate voor rust, stabiliteit de. Maar alasani no set en het dat a koers holy ginging. I begrijp. En de man de bezig aan de maatregelen de voor rol de maatregelen de uit. En dat per maar dat moet in de pensie. Dat a olieprijs op een aantal centen, dat heeft niks te maken aan de verdere maatregelen die even in de plaats. Hoewel onderdeel dat ik die maar unificera koers sowieso dat die meke a prijs kona rond de jakring olieprijs bede oming. Ja, sabe me bede mo. Maar die maar unificera koers dan a opoka en dat na maatregel die a regering teke daro douane koers sani en zo dat die opoka. Maar skoifi ja skoifi aan centen ja toe. Na niks te maken dat je naar regering e pushen. Dat ligt gewoon in het feit dat je de man e bij alla jute de man bij dat de man is stella prijs vast. En dat men eerlijk daarover toch. En dan weet je van dat je Sarah hem doen nadat hij de man monitor inderdaad een a koersbeheers in de maatregelen moet komen en een controle voor de prijzen ook toe. Dat is aan die belangrijk. Dus midden eens aan het mino de eens takkie. De man luko de prijzen die ik kan nu een keer en zo. Ja, 7 minuten voor 2 uur. Dus dat is voor FOB belangrijk. De man abiwan bestuur. En je bestuur Frankie Kofina, voorzitter. En dan je abiwan aantal tamang. En je bestuur namens de verschillende organisaties. Die is aan. En utaki. De man moet luko as stichting abong. As stichting de wan stichting gewoon die abiwan in de jape. Maar as stichting abiwan belangrijke doelstelling. En dat doelstellende ne moet realiseren ook toe onder andere naar visie van vicepresident. Dus alle politieke ondersteuning naar een stichting en de man doet de werk ik heb hem doen. Nog steeds kind dat je aan bagri live tapu je boeken en ook tot op 99.7 en je herhaling hoe dit op 8.5. Dus maar wat aantal maar ik heb niet te telefoon. Kind dat je aan bagri hallo.
Ai goedemiddag Bagri. Vente. Ai mi breedte dat die takatori dat sinds zo lang met actie af. Te met staat op een steek voor Brokopondo on steek voor gemeentelandsweg a kantoro de toch Bagri. Soort kantoro. Voor FOB. Oh, mi denk je, mi non sapere maar snappen precies. Ja, toch. Maar zou kunnen. Mi vergita. Voor gemeentelandsweg. Voor gemeentelandsweg. Ai, mi denk je. Nou, if je gua sani links, je gua links say. Maar Bagri, is dat zomaar al moro boende te fikara dictoro. Walis ko in die programma voor. Die atoranga man. Want lukuno alfaisi amandu buroko. Maar mi be aksama walisi in een profielgesprek. Sana probleem meki minere fonds ontwikkelen binnenland. Amantak luku de donoren stop voet potamoni. Mana fadang. Want je hebt doelstelling dan als het ware even een onderbouw zei. Want mama onderbouw boensan man doe money want ama doe boensan niet. Daar alleen bij de naam alfaisi. Ja, Steven. Ook toe voor karaman. Tepete aman stop voor gomoro fara. Is dat toch Bagri? Is dat nou voorstel me doen want die lukono misschien op binnenland op potentie. Luko de man bekisi tractor. Na zo maar voor foto kies de tractor. Iran beetje de man 35 tractor. Terwijl het minister nos appelle maar. De men bedoelt dat dit soort project dat die. Na binnenland ben kies de soort machine dat die voor kan doen landbouw na ontwikkelen landbouw gebied. Want luko landbouw in binnenland. Sameshi na morofu na handmatig de mij doen aan binnenland. In a binnenland na handmatig misschien des mij uroko. En vooral de umas man misschien des mij benden bakafu. Afasi voor een primitief fasi voor ginja mi bega af den dorpu na Ajuma Kondre. Ai dape mi bego wan lezi la mi si des my pran ginja ma mi fen tak jongo mi gado if des man bis beki swam chim pluk machine des man dis beka burokop chimoro efficient nanga mor a product komoro hi da te komoro hi dus de soort project dat mi fendi dat die FOB moest doen stoontje voor meki a binnenland komt zo op die modern. Dus dat mi bij de mi woon aan tambo aan takir Bagri. Oké, thank you Vente voor een geweldige bijdrage. Yes. Goed. Ja, dus inderdaad, dat je van takje toch inderdaad wan pisten bij de na onder leiding voor Steven ja dit en dit. Dan fonds ontwikkeling binnenland was populair om het zo te zeggen man. Maar weet je van dat je de afgelopen tijden eigenlijk bijna dat je de man bloeden dood. Donoren stop maar donoren kabago tapo. Dus dat zou ik niet als argument gebruiken. Natuurlijk voor een bepaalde periode dat je de man stop. Maar wat doen we als land? Per politieke ondersteuning ja a stichtende. Wat er zijn zoveel dingen om te doen. Wil je maar zeggen dat er geen pot bestaat wereldwijd die ondersteunt denk je de ondersteun tribale volkeren, ondersteun Sani en ja binnenland? Nee, dat geloof ik niet. Ik weet dat er heel veel fondsen zijn, maar wat doen we om die fondsen te krijgen? Dus dat is een discussie. En daarom ben ik mi breed aan tenminste aanstelling van nieuw bestuur en een denkwijze, een richting voor minister Gracia hierover, dat hij denk je serieus daarover dat je de man pakt zaken strak aan en luku gelijk aan de leiding van de man kan solugugi samenwerken dat zijn kabigi waka. Ja? En dat daar spreking in ondersteunen ook toe uit. En dat belangrijke politieke ondersteuning. En zomaar FOB bloeden doet. In zekere mate meer zeker dat je politieke ondersteuning nog bij de al zodanig. Maar soms kan ik ook met projecten jij niet kan zien. Vanuit dat politiek de projecten nee go monvara. Maar soms kan je ook niet alleen opereren als stichting. Zeker mate politiek moet jij bakken. Want soms zie ik wel bepaalde organisaties die mij actie dat je de overheid tweet aan bij bakken. En garantie van overheid moet je dit doen. Hoe kijk daar moet de politiek wel in komen. Easy. Dus dat is aan de P. Dan ben ik hem gaan Tori voor desma. Desma van commissariaat voor Tapanahoni. Begrijp er zijn een aantal ontevreden mensen over ADC Dape en als het goed is gaat het om DC Bado. Maar de ontevreden, hoe jij de geluiden en hoe ik hem mooi die, misschien lukt het niet vandaag, maar morgen voelt dat je aan DC Bado.
even op de hoogte. Wat ik bedoel? Als deze moet je op de hoogte zijn, want die mensen zijn ontevreden. En hoe jij de geluiden de. Uno sap precies na de fini probleem. Maar de mai taki aba samadi cross go teke verantwoordelijkheid. Deze tjai sama go teke verantwoordelijkheid zomaar. En a wo kon doen na fase. Dus allerlei dingen hoor je. En men no denk je dat die des aan de boom. Zeker in je moment jude wan zeker mate voor rust. Moet de, omdat bestuur voor de commissariaten, van de mij kan je de Zaniaanse districtsbestuur, nou een belangrijke werkarm van overheid. En als mensen, minosabi, een beetje groep de, zo'n beetje ontevreden zijn, want eigenlijk, dit is maar bij een studio tide. Maar dit is maar taki, en ook zo respectvol, en voor de no make mooi die kan de, voor go actie van gesprek aan een minister. Dus dat na de laatste one in kies dat is. Maar make mooi die voor aan een minister voor informeren. Want hoe dan ook, die vallen onder een minister ook toe. Voor uit de mes nog maar. De man, dat je fuga dat pet maar districtscommissariaat. Maar badom is dat, badom ik flexie man. Dus, bijna, ja, no dat je bibi de smaere, maar. Hoe bel bado ko ye sana een probleem man is man die ontevreden dat persoon. Want dat ook moet doen toch? Easy, a ook moet doen. De vaak kan dat je deze man ontevreden, deze man in wordt betrokken. Of sana een probleem. Dus zo lugu. Favu takiatoli anga deze. August, bado, voet op een honie aan de denken. En natuurlijk, er lopen een aantal ontevreden mensen rond. Dat betekent een commissariaat voor bado. En ik weet niet in hoeverre bado op de hoogte is hiervan. Maar het is maar taki uit respect die aan minister. Want eigenlijk, zo'n beetje een afspraak bij zit ik bij. Voor deze maak ik vertellen hoe. Ja, zoals jou de. Dus mama kon uit de mens doen. Easy. Maar op een gegeven moment dat je uit respect aan minister. De wanneer dat je ook dwang aan minister hierover. Voor informeren omstandig. Isabi voor tijdje fini sade fi de Quincy. De san die bado e dwang aan ding. Maar sowieso voor ze, me hoop bado aan taki, want soms me bereik bado, hè. Bado man niet meer bereik zo. Maar bado madi. Zo nu en dan me bado box dim, gewoon tapadek. Dat weet je, want tori even. Isabi. Maar dan me probeer voor bel bado hierover ook. Toen voel jij zeggen, wat speelt er precies, man? Isabi. Dat na. Atori voor deze bado. 3 minuten na 2 uur kita gaan bagri nog steeds. Die jou woensdag sowieso. Abi futa popike zo eerder. Want de man wenk me dat hey bagri. Ik kom to you passa. Me want tap wa geas aan je mo simpang tapa woensdag. Ai, maar de regering te besluit baka. Voor verleng abaso bij ZV kaita. De verzekering pasjes voor de samen. Dat die boom. Verleng vakantie aan Augie. Maar laat het wel duidelijk zijn. Taki. Deze man no me gona data of uja poteki dat de tijd deze man taki de kaita verval. Laat die communicatie wel goed zijn. Onatu betaki wan de jaar zo taki vice-president. Luku wan fashion a desma socialisaki. Mino sabi fa woko de nai woko of de nai do next. Mino tak is makkelijk. Maar asan moet organiseren bon, asan moet zetten bon. En dat doet taki altijd ja taki uno wani desa ma muja chocho fu de so tu sani, desa ya na belangrijk sani. Desa ma jabi ba so kaarta nga BZ fina sama di se fino man paeng. Tenminste dit terecht wang. Toch? Na sama di na poti man
Dat je sama pina teke wan taxi fu go puen fuka da no muko ye weli atitaki. Adesan yo no wanya, adesan de we fetigi. Daarom ik weet dat je sam moet duidelijk, want we jedes mana gemiddelangsweg onbeschoft de dena kantode. En we vinden dat je gemeenschap moet accepteren desande. Dienstverlening. A dienstverlening moet dit op een dusdanig wijze. Dat je maar wakker kon. Je moet die teng voet takken asma. Dat je leg asma aan uit. Omdat dat een nieuw proces. En we ja vast van de go omang adesma. Dus we roepen minister voor sociale zaken op. Voor luku de pistoria. En als die manager dat ding niet kan regelen. Tek het asma. Die man doet wel. Want toen go bu omang adesma. Omesma u yete de guapen. Niet eens desma. U luku desma. Niet de versie. Niet eens de oma leg de uit wan bumuzani. En dat keuren we af. Uno holi wat allemaal voor wat de standen betreft. Orang tahu belangrijk zijn als maar je kon na poti man kaba pina konde. Kan ik ook na last ni money ven ja teke fu kona kanto. Da ino ka behandel as maar ke wat daguto. Orang desande dat doen holi wat aan fu. En als verandering moet komen en ja bezet en dat beda ukengi sama. Luku we gi een pluimpje bijvoorbeeld naar mevrouw Poki fu CBB. Tenminste in meke moiti. Luku Laturia. Ah meke een beetje zo geriefelijk. A hoofdkantoor zegt van, zo wij yes maar, et pisi, piki zo dat je je tenminste, usitaki van die kwaini. Meke de san dek jape toe, en omdat dat poti maar je waka kona kantoor dat we wan behandel desma wan fasi. Laat dat wel duidelijk zijn voor de mensen van sociale zaken, met name desma, je wou kona baas ook karta a gemiddelandsweg. En de gemeenschap moet nog pek de rommel def ding. En we actie overheid voor solugutaki de do controle en luko e do steekproef van desma e go om. Wat ze zijn in dienst van die samenleving. En if je nog maar woko dat go sakai goda is doayosu. Je begrijpt? Want dat is nog kan, als er nou een proces kaba, die eweli desmati, maar je ziet als maar waka kwaine taki moya nga sama. Je abi tenga sama, voor lega sama sani uit. Dat zo lees je kan je man offende je die man afasi fa itakyang ida igwa wat tevreden gevoel ausu. Je begrijpt? Maar no wakai chocho desma mo. Ona desande no boom. En we eisen namen van ministerie voor sociale zaken. Dat je aan ministerie en een ministerie per grote delen voor de samenleving. Zeker voor de onderlaag voor de samenleving. Meke gebruik van. Dat communiceren aan deze mij. Dat je aan deze maar. Meke deze mij voestang. Waaraan ze toe zijn. Zet je aan die boom. En dat je gaan man die kan je dat verval. Wakakwa dat kan nou je pia nou ja deze. Die kan je dat verval. Dat terwijl na de overheid het taki desma mag gebruiken kaita. Laat die communicatielijnen wel goed zijn en duidelijk zijn. Er is aan de we pleiten gi. Hoe sap dat is aan nog makkelijk. Een stukje evaluatie. De man controleert, de man voert aan inbakken, de man onderzoekt. Noem maar op. Maar zet als aan netjes uit. En laat die afspraken. Die afspraken die gemaakt worden, maken dit duidelijk. En informeer aan gemeenschap ook toe, omstandig daarover. Want uno wani, aan gemeenschap teken de zo toe tjotjode. En aan regering beloven ook dat je de no de van plan voor tjotjo aan gemeenschap. Dat we verwachten dat je de sania zo mee passa, netjes en correct. En transparant en dat we informeer deze man. Ik heb aan de kind. Ik ga bagri. Hallo. Hallo, goedemiddag. Goedemiddag, Ijani. Ik doe actie was aan even. Zana aan die wan actie. Middag kijk dat verval na 28 februari. On die ayali die pas au fuje ko ya. Ayali ja zo. Au verval. Ja. Nee, maar ik heb een bericht ik ga gebruiken. Ik ga guardata gewoon aan. Want de verleng a periode dus. Ik ga guardata gewoon aan. Oké, daar boom. Ja? Maar ik ga veel van je formulier in ka. Me abe go veel, maar me go veel ga baby voor mama. Geen next week. Oh, oké. Nee, maar dan in wacht even. Maar ik kan guardata gewoon aan kijken. Oké, dan. Ah, bon. Ja. Bye. Zo.
Dus als maar abi pikiso duidelijkheid. We adisi we taki. Desma abia informatie van no do de denk ik dat je zomaar bagri simpai nekik dat nee mina san die we kisi ala de ya zo vanuit de gemeenschap dat we chai kon. En dan mino lobby zo tu fasi age ke desma voor socialisaki is don gewoon ke next na ipasa. Ik begrijp. Maar wat aan taken? En hoe roep op dat minister a kantoor die denna gemiddelde landsweg a basu kantoor. Want hoe onbeschofte medewerkers jape im lukuden. Anders hoe kaiden nendas banon kotaki u no dubung. Ismanon taki u no dubung. Want hoe kaiden en pou de onbeschofte medewerkers na kantoor de. I jape en dienst van samenleving en in dawo ko di jape voodoo. Kita kan abagiri. Hallo. Alfa kabagiri. Ai kuches man, onva. Ai kolio. Ai wala de mai hali de ma fu wata barka. Boy man na ko gide toli de man. No iwani mi tapa programa dati iwani. De mai hali me de comande na fusta imaya. Ako kaya nato isinato lidim be takyo ten me wende man nato lifa baso karta to. Yeah, the problem the kaba and that communal so akapeta kaweken kwaita ki mere sama ba. Boy sa de sama pe ba ageke manga sabiare if na skole afu na bigitende sama pe taki defende walanti woko often. Pan me bodo fan if na fudati jape da yo ba hando de sama ngala izi atito. And it's not like fun. Ibon bikita kila ageke na de sama igi woko de do. Nee, mi de mi giden. Dus soms aan die meneer man begrijp. Echt de man grijpt in nabe. Ja, maar de man grijpt in. Nou, de zijn ambers dat is een ding. Maar is dat dan een fitness voor de instantie voor het aan. Ja, maar na corruptie toch. No, de man dat de wani hersing. Maar daarna zelf die instantie op de sama de kaita. Da fire fene council hearing I need to as if you can do it gide ala de sama je gwato na instance de gide de kaita isabi da fire ba se ka fenya nyape awa monitori taki for sambo for you from that the instance for ya so no tanga and a corruption fani afu anya system dus na da kime fene and atawa baka kine sentaki ara keren tok ko taki de mai me ko ambigi blondera nga ko fit sani me fene na pishape and ablonde de me fene nuko de mataki ko taki neti ko taki amakiela de mataki to neti no apeshi pe kago on spani na amude an dami fene taki ademase fi emeke de samaita start you want bagiri if ala de badres e dai ko takitanga ke you dem apota you ITU dem apota ni you ma asesa tali timbe wani taki u farasanya so dem mai falla na you be so marka no apesha de an na you say so make de samata sta kilati to pasa ne fa do tende ton ITU ko takase bi u be fu ko ba ITU bu ne dem apota sa ni straight ITU ala ba dai fe dai ka ala sama igone wo ko ka sama mugwa wo ko da me ka sani tana pe standard tenke u fenya sanye ke for one fast to itige ko ya sama o teken da akonde da normal ba kama de mai fala ni we gbenamo mai ama gwastati na de ma se me ke da sama gwastati to nee luku mi akaba de helemaal insangai want de mai verlenging aletje ke van de ma op de terras omdat ja bi bedrijf die na mante de mai dai normaal maar ook totaal na net meer aan be dai dus Anya gedachte de daarom de mij make protocol toe weet je dat imholia de protocol isabi dus en toe a vrijheid voor deze man kon dat je want ga is jullie qua in Nederland dat je staat gwa rechter te eigenlijk als staat ben poa lockdown
isabi omdat de maar hebben na correct vast yang ala de sosan. Dus awang gafu felitoli maar begrijp zij het aquí. Maar wat van alles sama sabi tak fika fa la de ki wa sama de diwani de e funa di jompa de matapin pa de mai wango jompa bo ki de penyape ma odi de kele kaya bala da ye sataki wan sikide e me bodu left dem po jalo down changa IQ da sataki mu jawu suto wa no ape shade an ateras je ko changa ni gi une ti jofu sani da sama u just start it of one ateras je ko sama u go chelo wan ja opo afu sama mu goto da ti me bodu ya to ja teras opo na sama mu goto sama u goto acha sami de changa IQ meke ala de bagre ala de pesi opo fana fuma te changa se biu de sataki ala dona IQ idiki da lama de nyosu mama dia falango terasmo po makela muchela mo go baini bi taki no go baini bi to mata teresio pa se le manda muselito kabar muselito ja pa kresa mi de to mama dia falanga yuwe ma taki sama muchela bi sidaki da mo de go chela onda ta parli o pa pena ta nya iseli na se le iseli bi ngi fu sama go kani tu bia mi gustai acha pare si me do ata kasa mi urate mi vro taki boyo de abasho mi taki no ma de mai fanda nya yuwe de mai taki wan chela sama u go chela onda de first day opaneti de na fu go chela kwanta anya janeti na fu go chela kon igwayo su go sidi mai fala de first de kapenka ITU casino alasani opochanga CBU then itataka lockdown the ITU da alasana osukufu de nyo osuko ja timi fanere de man shata you go botap ITU baka and de mo kaita sama ogine wanda de masete falenga sani de sama cho boy no mana to me taki on da tem de mo andu wasani to o correct fasi na if falenga you go de sama o just start that so okay abung dautaki wa ayo okay dat wang ta issue baka maar asani zodra het beter gaat ja dan de maar oversoepel de maatregel maar ja consequenties de daaraan if we nou en golibi uitbundig dan kunnen we weer een derde golf verwachten kita kan bagi di hallo jij niet ai bagili ni de is na mandra pere echter echter me tegi na sam ide me waka wasana sandal asana kombaka da de chino magwaskoro na sanse so uferwe fu de chino magwaskoro of chill. Oké, maar make me stel je een vraag. Ja. Iedereen zegt aan man de mam horen lockdown natuurlijk des maar €5 ja. 5 euro, 7 euro. Oké. 5 euro tegen, 5 maar euro toch. Ook toe, hoe je de verschillende meningen over een vaccinatie die zo'n beetje moest jepi, dat ugo na normalisatie baka. Dat van je pot de toe. Dus man no, de zo happig voor de vaccinatie, maar de wan ook toe de vrijheid. Bagili lukuno daarom ook kiezen de leider voor UNO en daar het is aan in om luku de trakondre je economie je eigen denki. A democratie mij kan zoetsango in a democratie toe wat in a Libi. UNO ja zo abu eigen mentaliteit van wel Libi. En dat is nou te komen dat je moet overwegen sana abu sa estregie abu volke dan sa akakwan. If begin oppo ayuro. Altijd was aan de dat je afgespreid de bakar bagili. Misref no lobe ma tempo overweg fu misref dat nog dat da unusref sutu sref go ina no tu bakato. Pada de ma bif kom bakal dat je entire weekend. Dat fale man boek succes na a 5 uur 7 uur. Dat te fakti na si de furu ina kondre. De for supeleng. Slapsa mi abo men money da mi ke kode of me kode de dan sa afgespreid. Im overwicht is zo standaard te toch de massa abi de bar na de sani met de ma hoor ik net zo wat sani na gemeenschap er nou allemaal belang aan de een groep belang na sani voedrai je draai dat transmede de transme efok op zo maar nog stevig toch zo maar nog stevig dus de man moet overwegen dat je hoor gewoon na 5 uur 7 euro na sani nog luku money was sana money a money wo verdien
Maar even de mako bos met abo volke wan deal van bo volke bakadana sani. Asay apna money. De chief mi nog was kono de chief you dat de chief trava na sa mi set mi ner gewoon batapu asay biuru. Dus dat me pas mi aan na asay biuru. In do ala sani 6 euro of half 7 mi mudena also. En mi na no probleem na sa la terre. En mi no wan si mi brada de mego bien de brada funu na de sani. Dus dat no chaka officier. Maar je teka vaccinatie toch? A vaccinatie mi overweeg fossi, fossi. Loko dat nou a krinsane a vaccinatie mo teken, maar no direct no overweeg fossi. En dat is misschien dat je moment teken, dat met teken. Oké, Blot. Utaki. Oké, lobby. Yes. Goed, dus dat die na asan toch. En Utaki altijd versoepeling kent jij consequentie. Hoor je op een niveau. Jugu, je bagili, mekere ma fika vrij, uani go wakalontu, uani de pikisomo vrij. Dus alles aan hebben consequenties kita kan bagili. Idee in life, hallo. Ja, bagili. I go on hai. Ik heb ama taki so net. Ayu be bon sei biu. Meke de volin take ala hi covid sania so la hi pandemia so kagwe da de bio pala sani basa normal. Manchalo sani buda ego mi sei biu neti da ego suporto. Ma u de lo sembaka. Ya po isabi. Je denki taki desa ma go fesa gan fesa. Mi no mataki furo vina belto kut. Oh, okay. Abu. Volin sei bichanga sei biu bakala sama jajo so. Dau je dati. No spa. Ai. Oké. Natuurlijk, we jullie rekenen aan bel te goed. Nou, je dat mim go lezen de berichten, hè. Ai. Maar ik ga taki die snel, want afdeling voor dingen van de kijk, de kies aan je dikkie toch in te gaan bagen die hallo. Ai bagen van amo. Je mo. Van Voetbaltori, hij go koeltjes. No. Dadelijk ne luku barka. No, je ne was ne boli. Ola die barka pe DU? DU. Oh no, that was stop. Ai. Asanfa adata kaitata. Ai. Luku. Isa bisa meke bunfu sama igona afan asitianda. Yanso. Dano tegi eleki. So sama tedet kisi manki. Da de gwa asset mekaini. Asset. Tasa majanga bulu na pe ko na ipeshe sume lau de data ifikai ko enso na ngaya pa ya hono peito ko lo fatu barki de sama na yepe na baka be na safety sama o mesultani drempel kosten no yaman en Francis e to metegi el sama kisima ki pe na pe kisima ki to te pompier ko na pompier fa de ka san chare ko hu abaka tele ka bade sha sama fosi da de sene pambela ta kiso me moni pai en kayana wa gamo ni to misi iba kriptok afanya mai takaba suka tania so to kuden sama ya sama ugo na data udain bakatak abata kaita fi forfal misala de sama sang sama na iwo ko gilanti for betanga de susa na pe ade ma pe de dai baka takino sang fi forfal just ade mam che ko asani one system anga fasina pe wanda asani fault na ko li about data kaita tok ni man ade poti wan ofien Sabi tok. En na tweede asan fa vaccin tok. Luku no aksi wan vraag. Ik heb vaccin dia. If um take a vaccin. Mi waka mondkap mi ons met mi anaite. Natuurlijk, mi denki naar mate samaite vaccinatie op een gegeven moment dat hoeft niet meer. Maar zodra na Pikiso, je abi voor doen een periode ja, dat nou komt het direct. Ik denk het niet. Nee, maar de sorry napi, minister, al lega volop boom about dat napi, want if je. Nee, maar dat een campagne ook komt, een voorlichtingscampagne ook komt, aba desande, dus meer denk ik dat je desande, de meja niet ook toe. Oké, ader desande, want ik asan voor de vrede. A mo betere ma besika 25 Februari ek wan Friday sabi saide. Da mi ke fam dat ide de me fel no teke ke fasandi. A de isa de kai sama kadaka.
Zij de meke de man op adina pot. Asan de jij party konten se ubaka man. Want efu poti Friday fu sama. Mama, wacht. Saya bedoel. Nou be mas yon fasi. No. Ana asan de imag taki wan sama. Kada besta. Maar me bedoel, saya bedoel want de ke wan nationale vrije dag of zo toch? Dus saya bedoel precies. Taki de man poe. Ana wan nationale vrije dag no? Nee. Ana nationale vrije dag, nee. Oké, dat kan niet voor 6 minuten piscina. Ja. Oké, nou dat boeda zit daar pa piscina pe daar zit. Want if asanya pebe deso, dan moment de ma po adina pe omdat sang. Dadelijk zei je, maar wina abi maar wina wani fing. Brokopono abi fing voorbeeld. Sipali winu abi fing. Pa maka wani fing. Ibakere misa metakitok. Anani katif sta of bisidati. Maar ude na wakaba wabi 1 juli. Marondag. Ibakere mitok. Dus amobete de man bepalen want amobete de bepu dat de befika 25 februari saniaso. Di kasan de pasaka bala de masa janya rekeri nyaso no de beja tak tentok. Ya no, de ma beja tak tentok dus asuma de mai go pueng. Ala sama sabi kata ka fiki de befeti. Asuma yo pueng awa herdenking sani. Ibakere mitok. Dus dati. Okay, nee, I mean dat je lobby mo. Yes. Goed, dat bij de Mo en de mij wenkt me aan mijn sluit af. Als aan voor de day, bijvoorbeeld, gluko, alles aan je pas aan wat die alle, je kan van taki, apu de mapu nationale vrijdag. Het belemmert de mensen die ondersteuning geven aan die ideologie, om het zo te zeggen. En hij belemmert den voor herdenken die. Ik kan herdenking, maar de mano verheffen mo of holing tapu vrijdag dat je nou een nationale viering isabi. Omdat ook toe umgoluku wat is een nationale viering? Samdek een nationale viering pe je taki alasama bijna de man ja deina fu alasama viering gezamenlijk. Maar usabi taki usabi a verdeelheid aba zeker a hi pisitori fu revolutiecommittee de december mode bijna la de sande abiwan zo to link met elkaar. Het verdeelt in je gemeenschap. Dus ik weet niet of inderdaad je een nationale dag van zou moeten maken. Maar ja, oké. Allemaal geen mening daarover. Maar bijvoorbeeld denk ik dat je onderstreept dat hij wel boem zou met het nationale dag. Maar herdenkingsdag, dat kan altijd. Ik heb als aan voezame kadakajape. Ik zeg we moeten dat herdenken. Ja, ade die matawai betekent een vredestraktaat bij wijze van praten. Maar herdenking. En een probleem. Maar je voelt dat je hebt een nationale viering van Marondag. Je hebt een plan. Ade die daarna. Ade die we hebben een nationale viering van Marondag. Maar ade die bijvoorbeeld een bijzonder moment vindt plaats, moeten we herdenken. Daarover, ja, we willen geen discussie hebben. Isabi. Maar ik heb dat je die doi abiwan jullie kito want min sluit af. Hij neemt voor Lorraine Jubitana dat na directoraat duurzame ontwikkeling inheemse na ministeria voor Ros. Auma so tekaba SD en adeke die kito ape. Auma die sabien woko eigenlijk ik had zo'n beetje abede anya wo ko kaba in die zin taki abede ke dikito fu fets dus de wet taki aba samvoeding inheemse dan awauma di taki asabia churi fu atoli isi asabia fini fu de toli de en dan daarom a minister taki abibi bine tapu fu apisi wo ko di audu en ook toen natuurlijk awatase na atase fatafai de isi sandi be lukwanga wa fets anya bifu lukwanga wa overheid I know isi. Dus dat die verschillen, maar qua de voornemens dat je moet go boom aan een gemeenschap zijn, moet doen, die inheemse goed contact aan de overheid. Ik denk dat je asabi dat je zijn dan belangrijke punten die moet maken voor zo dat je si vooruitgang voor de gemeenschappen ja zo. Dus na zo aan jullie kito voor na directoraat duurzame ontwikkeling voor de inheemse na missie Lorraine Jubitana. Ik ga me lezen want u berichten heel snel. Ik ga naar de telefoon mooi. Dus de sama je bel nou zo pin.
dat je dame dat je moet doen aanvraag, dat je moet actie. En dat is incorrect. Nee, mijn actie, dame even, ik denk ja, dame die bebel, aba, zo kijta. Wie kijta, een verval in go doen aanvraag, ja. Je begrijpt? Sowieso, maar adama dat je go doen aanvraag, sorry, die apikin vien. Dus dat die awang tapis maar am doen aanvraag natuurlijk, maar mag gebruiken akaita de godo. Goedemiddag, bagi die familie committee VP, dan imo na kabinet van VP, daar pe kamitje. Goedemiddag, bagi die. Goedemiddag Bagli, even bravo, no go los a probleem. Ja maar, bedoel, middag Bagli, if mi abenboom, dan want tusma be begin fuga kaba fu Belfort en is de mi aliki sang ataki a een programma. Dat mi eke a bopper die stem toelezi kabagi Belfort de zwaar teleurgesteld dat hij mi stem ging. Mi fu stem die Belfort baka nooit meer. Echt boy, bericht je lang aan je. Echt wel een lange bericht. Maar Malaysia, lange. Echt een lange. Oké, voice berichten, ook zo'n lange voice. Er zijn verschillende link gimme. Goedemiddag. Bagili, brada Yusufsa Ipsana Stuli. Ik heb contact met de smadrape. Skoro moest beginnen Stuli, maar heer Presibusi, commissaris, nee de dape sinds juni mino gona Stuli, nooit missie commissaris. A erg jeresa iedu. Maar we hebben over deze bado. Maar als schoolleiding. Ja, natuurlijk niet. Vanuit dat deze lever een bijdrage. Maar onderwijs heeft hij zolang dat hij als ik onderhoud toch? Of niet? Of mij is een boom. Mo boons aan de voet doet toch? Oké. Bagri mi wan actie wan sani ba. Sai de bigi bravo vice-president wan. E promote san toki president a in Facebook pages. Sai de san toki ne promote amang en big up en ook toe na lobby no lobby bravo of zo. Nou, me habi fu o me luko sani ala yuzo ma me bedoel van taki e fu wan sani de pe a vice-president vindt dat hij ama informeer social media daarover of ama ja president a big up. Ik vind dat normaal. Als niet dat je persoonlijk zijn. Dus ja, wil ik een punt vast aan dit. Goedemiddag heren, blijf het scholenproject in Marowijnen volgen. Oké, we sluiten af hier, we sluiten af. Wansani fu de scout a Mongo, ja? San fu de scout a Mongo, precies. Taki kom ik ook hier. Even zien.
Oké, goed. We sluiten af, Mino. Denk je maar bij... Sanimo. Natuurlijk was mij klemang aan mij no lezen om bepaalde bericht. Ah, no lezen omdat dat bericht college bericht om me lezen kaba hetzelfde onderwerp. En mitaki altijd taki luko. Bepaalde zijn je de en zeker jij go aba zijn voor bepaalde structuren. Bespreken zijn niet binnen een structuur no. En dan lees ik natuurlijk even dat je ino de eens aan een minister over een bepaalde zijn. Ik kan begrijpen, me verstaan dat die. Maar even hoe moet bespreken zijn dat politiek niveau kan je ino de eens aan een minister en je bent binnen een structuur voor een politieke partij. Dan tja go. Toch? Samen zie je go, maar een structuur van politieke partij dat im go naar hoofdbestuur en dat mi beleg uit wat lees ik aba. Men kan ze doen lezen bericht idee, ja maar ik bedoel, was schiet er niet op toch? Dus, koolu qua oplossing, hij niet azin voor benader aan hoofdbestuur en aan hoofdbestuur meer go vanuit moet grijpen en bespreek en los dat probleem op die EP. Ja, goed. We sluiten af. We wensen jullie een fijne dag verder. Tidia woensdag. Barkai pe zo meteen maar golo kwa pe. Ja poe lazi zo. Ja before we niet idee. Ja, tamau de baka present ja zo. Wanyu bakadina. Natuurlijk een herhaling van programma de Tama TV. 8.5 om 11 uur 's morgens. Ja, en tidia baka na een uur of 4. Nee, tidia net 8:30. Wabi gongo saboto. Ja. Holly zei goed. En dan we meet you zei tamabaka. Misschien wat ook voor Jay-Z tapa playlist ja. Die ja jali bina boy. Dan me daarin gewoon hè. Gewoon me daarin. Jay-Z one tribute to Max Neyman. Tetama aan een aflevering. Quintaki angabagi. A Quintaki dei Kataki direct here. Dat water is toch essentieel? Bagi di dea so baka anga Quintaki. Economo pouco. It's nonsense.